paard en gaat over tot de orde van de dag. Voorzitter, tenslotte een persoonlijk feit. Ik ben ontzettend geraakt door de gebeurtenissen in de afgelopen dagen. En het raakt me omdat ik de Partij voor de Dieren ken als een geweldige groep mensen die samen onbevreesd strijden voor hen die niet voor zichzelf kunnen opkomen. Voor de dieren, voor de natuur, de meest kwetsbare mensen en kinderen hier en elders. En het raakt me omdat meer dan ooit onze stem hier hard voor nodig is. En die stem steeds meer verloren gaat aan een interne strijd. En voor mij heeft die strijd voor de dieren altijd prioriteit gehad. Altijd voorop gestaan. En dat zal altijd zo blijven. Maar onder deze werkomstandigheden kan ik dat niet langer doen. En daarom heb ik besloten om mijn functie als Kamerlid neer te leggen. Dank voor uw bijdrage. Ik denk dat er nog een apart moment komt waarin we ook afscheid van u zullen nemen. Maar in ieder geval namens de Kamer, dank voor uw inzet tot nog toe. Ik denk dat we even door moeten gaan met de volgende spreker. Ja? Even 2 minuten schorsen. Ja? Ja, ik weet niet of ze nog een apart...